hele goedemorgen. Het is vandaag maandag. Ik ben even een tijdje wakker. Ik heb even lekker thee gedronken. Toen zag ik het in een brievenbus. Dus ik moet even een paar pakketjes ophalen bij de buren. Ik hoop dat ze thuis zijn. Het is zo irritant dat hier in de buurt. Altijd als mijn pakketjes bij de buren worden afgeleverd, zijn ze echt nooit thuis. En dan kan... Ik heb het zelfs een keer gehad dat ik echt 3 weken later mijn pakketje had. Dus dat is best wel een beetje vervelend. Dus ik ga even kijken of ze thuis zijn. En daarna ga ik even ontbijten, denk ik. Nou, de ene buurman was wel thuis. En de andere niet. Dus dan moet ik het even later op de dag weer gaan proberen. Ik wil even naar mijn auto toe lopen. Want daar ligt mijn zonnebril in. Eigenlijk heel slecht weer. Maar ik vind het licht altijd heel erg fel als ik moet wandelen. Dus ik heb echt gewoon een zonnebril nodig. Dus die ga ik even ophalen. En dan ga ik weer een uurtje wandelen. Ik zei het toch, ik ga het vandaag weer oppakken. Dus maandag, een goede dag om te starten. Zo. Ik heb lekker gewandeld en me even omgekleed. Ik heb een broek aan van de Zara en een truitje van de Mango. Ik heb ook echt maar een half uurtje kunnen wandelen trouwens. Want het begon te regenen, dus toen ben ik snel naar huis gegaan. Maar ik ben alsnog blij dat ik wel gewoon even heb gewandeld. Het is alweer bijna 2 weken terug. Ik moet echt kijken in de camera. Met mijn kip is vandaag echt zoveel donkerder. Misschien komt het door die nepwimpers. Ik moet even een ontbijtje buiten scoren. En ik wil niet ongezond eten. Ik kan mezelf echt beloven dat ik vandaag weer gezond zal eten. Maar als je buiten wil ontbijten, dan is het meestal een broodje. Maar ik weet niet zo goed wat ik moet nemen dan. Bij de Subway kan je dus gewoon lekker een warm broodje tonijn krijgen. En dat vind ik echt heerlijk. Meestal krijg je het overal wel koud gewoon. Maar ik vind een warm broodje tonijn echt heerlijk. Oké, ik heb het toch maar even niet gedaan. Ik ben nu even doorgereden naar de Starbucks. Dan haal ik wel even mijn cappuccino. En dan kan ik gewoon even rustig nadenken wat ik daarna wil eten. Want het is echt belangrijk dat je eerst gewoon koffie of thee gaat drinken. En dat je dan even nadenkt waar heb ik precies zin in. Anders ga je gewoon iets heel snel halen. En ik wil ook niet echt dat ik iets ga eten wat echt gewoon heel erg ruikt. Want ik heb straks een afspraak. En dan... Zit ik toch wel wat dicht op iemand. Dus het is niet zo chill als je tonijn eet of zo. Mijn schatje. Mijn god, kijk één keer mijn auto. Ik ga even opruimen. Oké, ik heb als ontbijt niet heel gezond. Maar ik heb een wortelnotencake van de Tank. En een cappuccino met amandelmelk van de Starbucks. Oh mijn god, ik moet echt weer stoppen met koffie. Guys, er komt een dag deze week. Ik weet 100% zeker dat ik weer helemaal op de rails ben. Ik heb nog niet eens verteld wat ik ga doen, maar ik ben momenteel even in Amsterdam. Ik ga weer even een behandeling doen tegen mijn kaakklemmen en tandenknars. Dat doe ik echt 2 keer in het jaar of zo. Soms wel 3 keer als ik er heel snel weer last van heb. Maar meestal is het gewoon 2 keer per jaar, want het duurt ongeveer een half jaar tot het is uitgewerkt. En het werkt echt zo goed bij mij dat ik gewoon dit gewoon even wil aanhouden. Ik vind het gewoon een veel betere oplossing dan zo'n bitje en zo je mond elke dag. Ik vind het ook echt hartstikke goor. Dus wat ik ga doen. Ik ga het lekker weer doen bij Iman. Echt mijn lievelingsarts. Zij is echt de beste. En ik doe het ook echt al zo'n 2 jaar of zo bij haar. Dus ja, bevalt me wel. Jongens, ik lig er wel. En ik ga even vandaag even voor de verandering de behandeling voor jullie even filmen. Zodat jullie even zien hoe het precies zeg maar gaat. Maar het is echt binnen een paar seconden gewoon klaar. Nou, daar gaan we jongens. Ik ben afgetekend. Ga deze kant? Ja, okay. Dat is goed. Je mag een keer een beetje mantelen. Dus ik kies op elkaar duwen. Komt een prikje. Heel goed. Komt hij weer. Super. Aan de andere kant. Nou, ik voelde echt bijna niks. Echt geen grap. Goed zo. Kies weer elkaar. Komt hij. En nog een keer. Yes. Komt hij. Ik was even gestopt bij de Tank. Want ik moest heel nodig naar het toilet. Maar gelukkig geen last van mijn darmen hoor, jongens. Ik ben er echt blij omdat het weer een beetje beter gaat. Ik ben thuis aangekomen. Mijn god, mijn haar is zo gaar. Ik ga even kusboodschappen doen. Want ik denk dat ik ongeveer wel weet wat ik vandaag wil eten. Ik heb opeens heel erg veel zin in aardappeltjes uit de oven. En volgens mij eet ik vandaag wel weer alleen. Omdat Desi op kantoor nog heel veel moest doen.
En ik moet zo nog editen. Jongens, ik had vanochtend laten zien dat ik pakketje aan het ophalen was. En we hebben een fles wijn gekregen. En ik dacht van, wie de fuck hebben wij een fles wijn gekregen? En dat was ook echt geadresseerd aan mij en Nessie. Maar het is voor de bouw van ons huis. Ik denk van het bouwbedrijf volgens mij. Dus ja, hier hebben we alleen niet zoveel aan. Maar het komt bij onze collectie. Daarboven van alle dranken die we niet drinken. Ik ga nu even met jullie mijn boodschappen inpakken. Ik heb allemaal weer healthy dingen gescoord. En ik heb eigenlijk besloten dat ik vanaf nu gewoon cheat days mag doen. Maar ook met cheat days dat ik gewoon lekker glutenvrije koekjes ga eten. En dat soort dingen. Zodat ik niet buikpijn krijg achteraf. Want ja, iedereen mag genieten van het leven. Ook ik. Maar ik moet mezelf daarmee niet pijn doen. Dus daarom heb ik dus ook glutenvrije koekjes met pure chocola. Zijn gewoon lekker hoor. Ik heb pure hagelslag. 90% minder suiker. Ik heb hier biologische maischips voor peutertjes. Ik heb groentechips, ook voor peutertjes. Daar ga ik ook lekker van genieten. Ik heb aardappelen voor straks. Dat is wat minder gezond. Ik heb eindelijk weer die Nivea doekjes. En die waren in de actie. Dus helemaal prima. Ik heb ketchup met 50% minder suiker. Crème van Nivea, super handig. Ik heb ook droge huid. Olijven. 2 cola zero. En mijn lievelingsfruit op het moment, nectarines. En mijn tweede pakket is van Nikki. En daar was ik al een tijdje van, daar was ik al een tijdje op aan het wachten. Ik heb deze gekozen. Ik mocht even een paar dingetjes kiezen daaruit. En ik heb een jumpsuit gekozen. Deze was eigenlijk voor de vakantie bedoeld. Maar die heb ik iets laat gekregen. Maar ik vond deze kleurtjes gewoon mooi bij de zomer passen. Deze prachtige jurk. Oh, ik vind hem echt zo mooi. Het is zeg maar een midi jurk. Hij komt dus over je knieën heen. Zonder mouwen. Echt heel erg mooi. Love it. De kwaliteit is ook echt gewoon super goed van Nikki. Ik ben altijd blij als ik wat van haar krijg. Deze eigenlijk gevraagd in maat 38. Omdat ik het gevoel heb dat het een beetje klein zal uitvallen bij mij. Want het gaat om dit schattig jurkje. Iets korter. Het is een beetje een midi jurkje. Maar ik vond deze echt zo cute. Het is een beetje zo'n tweedy stijl. Dan heb ik hem gekozen. Maar ik hoop dat ik ook echt in maat 36 pas. Ik weet niet waarom, maar het zag er gewoon heel erg klein uit. Toen was ik gewoon gelijk bang dat ik er niet in zou passen. Maar als ik zo kijk. Nou, ik denk echt dat het een beetje strak is hoor. Ik ga nu aardappels schillen. Dan gaan ze de oven in. En dan kan ik lekker rustig aan editen voor vanavond. Kijk mijn maatje dan. Ik ben nu begonnen aan een nieuwe serie op Netflix. Die heet Mysteries. Mysteries of Mysteries. Het is eigenlijk een soort van documentaire. Zo, de aardappeltjes zijn geschild en gesneden. En ik ga er deze kruiden bij doen. Ik heb het nog nooit gedaan. Maar ik had het een keer gekocht. En ik dacht, ja, kan ik het nu gebruiken. Zo, ik heb hier lekker aardappeltjes met zalm. Fantastisch uit, maar ik ga er lekker van genieten. Gewoon lekker simpel eten. Ik heb lekker gegeten. En mijn vlog komt zo met een paar minuten alweer online. Wat ik wil zeggen. Ik zocht net letterlijk naar de Instagram van Masha. Want die zou een van deze dagen bevallen. Om te kijken of ze al is bevallen. En echt letterlijk, toen ik op haar pagina keek, zag ik dus dat ze 10 seconden geleden een bericht had gestuurd. Of bericht had geplaatst dat ze dus is bevallen. Echt fucking cute. Dus ja, hoe gek is dat jij aan iemand denkt dat die dan op hetzelfde moment iets post. Ik had het even naar Nessie gebeld om te kijken of hij thuis eet vandaag, maar hij heeft mijn eten van gisteren meegenomen. De chili con carne die ik heb gemaakt, dus dat hoeft niet meer. Ik weet eigenlijk niet wat ik met mijn leven moet nu op het moment. Want ik ben aan het nadenken. 1. Zal ik die mais popcorn nu eten? Nee, die mais chips nu eten. En een lekker cola blikje drinken. Zal ik even een rondje rijden ergens heen? Of zal ik fruit eten? Nou, wat een dilemma, jongens. Guys, ik was even vooruit aan het editen. En toen las ik echt iets heel erg sneu. Ik volgde al een tijdje een vrouw waarvan een man dus in het ziekenhuis lag door corona. Maar ook echt gewoon heel veel complicaties. Waardoor
uiteindelijk ook zijn been was geamputeerd. En er was gewoon echt heel veel mis. Er was echt bijna niks meer van die man overgebleven. Echt sneu. En toch op een of andere manier had ik wel het gevoel van hij gaat beter worden en zo. Ik weet niet waarom. Maar toen las ik net dus dat hij overleden was. En hij heeft dus een vrouw en zijn kindje is echt nog maar net 1 jaar of zo. En ik werd er echt zo emotioneel door. En ze hebben dus een GoFundMe pagina. En ik vind dat het zo kut dat je op heel veel pagina's gewoon niet gewoon met je bank gewoon kunt betalen. Of met je PayPal, maar dat je altijd een creditcard hebt. Ja, ik heb dat gewoon niet. En dan vind ik het zo dat ik dan niks kan betekenen voor die mensen. En ik werd er echt emo door. Maar ik klikte dus op die GoFundMe pagina. Waarom word ik emo? En ik zag dus dat ze dat ze dus gewoon binnen 10 minuten iets van 5000 donaties hadden. En ja, dat maakte me echt wel weer happy. Maar ik denk van ja, je hebt ook gewoon zoveel goede mensen op deze wereld. Waarom ben ik emo? Ja, dus dat maakt me ook wel weer happy. Ja, sorry. Oké, ik zie je straks. Doei. Ik ga lekker linzenwafels eten met pure hagelslag. Echt zin in. Oh, zo lekker dit. Ik ga even proeven. Je moet wel echt van puur houden, wil je dit eten. Jongens, inmiddels is Nessie thuis en hij is even een lekker rijstwafel voor zichzelf aan het maken met hagelslag. Voordat ik weer vergeet om mijn vlog af te sluiten, ga ik het nu doen. Wat ik zeggen? Ja, precies. Nessie vond me de afgelopen 4 dagen verschrikkelijk. Maar... We zijn vandaag achtergekomen waarom. Waarom? Oh, het is volle maan! Het is volle maan! Nessie belde mij en zegt, oh, het is heel mooi bij het is volle maan. Ja, dat verklaart mijn gedrag. Okay. En mijn vreetkikken. Morgen weer healthy. Kijk dan, ik heb eiwitte pindakaas met de pure. Hoe heet het? Hij is echt puur, hè? Nee. En? Nog wel. Oké, okay. Nou, doei doeg!